Yo, what is up motorrijders en andere mensen? It's your boy van Jamiro en vandaag ga ik jullie vertellen waarom ik een nieuwe motor rijd. Helemaal gek! Ja, meestal als ik iets te vertellen heb, dan zeg ik zoals velen van jullie weten, of zoals de meeste van jullie weten, of sommigen van jullie weten. Ja, dan kijk de streven van Pompert Live. Zoals weinigen van jullie weten in dit geval, is afgelopen weekend mijn motor helaas opnieuw gestolen van mij uit de Belmer in Amsterdam. Mijn Suzuki GSX-R1000 is niet meer. Yes. Later, Matty. Jur gaat linksaf, ik ga rechtsaf. Nee, weet je, ik ga niet rechtsaf. Ik ga gewoon lekker even rechtdoor een stukje cruisen met jullie. Ja, mijn Suzuki GSX-R1000. Die is dus weggenomen. Ben ik stom geweest? Ja, ik ben stom geweest. Had ik wel wat aan kunnen doen? Ja, ik had er veel aan kunnen doen. Maar laat ik iets in het leven mij tegenhouden door te gaan met mijn passie en waar ik van hou? Never! Nooit! G! Never nooit! Nou, wat is er gebeurd? Ik dacht, laat me even gaan kijken hoe het is met het lieve moedertje van me. Dus ik naar Amsterdam Belmer toe. En s'avonds, zaterdagavond, met de intentie om daar een half uurtje, uurtje te zijn. En dan weer weg te gaan. Mijn schijfremslot had ik niet bij me, dus ik kon hem niet op het schijfremslot gooien. En ik kon hem ook nergens binnen kwijt. Maar gezien ik toch dacht kort daar te zijn, ben ik zo stom geweest om te denken, ik gooi hem heel even op het stuurslot. Ga even naar boven toe, mijn moeder zien. En ik ben over een half uur tot een uur ben ik weer beneden. Het was nog niet zo laat s'avonds, dus dat kon in mijn inschatting makkelijk even. Nou. Ik denk dat het ook makkelijk gekund had, was het niet dat ik bij mijn lieve moedertje op de bank tv ben gaan kijken en in slaap ben gevallen. Tot de volgende ochtend, uur of 10. In het begin werd ik wakker, nog niks aan de hand. Weet je, chill gewoon even een beetje, pak wat te drinken. En op een gegeven moment schrik ik denk, ik ben hier met de motor! Je staat buiten. En vanaf dat moment had ik gewoon direct het gevoel, mijn bike is weg. Ik had meteen dat gevoel. Ik zeg tegen mijn moeder, luister, ik ga er vandoor. Ik heb het gevoel dat mijn bike weg is. Als ik niet terugkom, is er niks aan de hand. Maar dan rijd ik naar huis. Als ik zo weer aanbel, dan is het foute boel. Dus ik ga naar beneden toe. En nog geen minuut later ben ik weer aan. Ze is weg. Ze is er niet meer. Ja, en toen? Nou, ik heb aangifte gedaan bij de politie. En ik, mijn eerste gevoel was, ik ga niet een groot mediacircus rondom mijn gestolen motor starten. Dat heb ik de vorige keer gedaan toen mijn Hayabusa ook gestolen was in de Belmer. Ja, nogmaals, ik weet hoe dom ik ben, domme jongen. Ik had beter moeten weten. Ik ga even tanken, dan gaan we verder met dit verhaal. Yes, yes, benzinetankie zit weer vol. Dus we kunnen weer. Ik ben dus een super domme jongen geweest. En er zijn echt een hoop dingen misgegaan. Ik had voor mijn motor een GPS systeem. Alleen heb ik die er tijdelijk uitgehaald omdat die opgeladen moest worden. Anders had ik mijn bike makkelijk terug kunnen vinden. Een tweede ding wat er misging. Ik heb een alarm besteld voor deze motor. Kort geleden. En die moest er nog in geïnstalleerd worden. Nou, je raadt het al. Niet gedaan. Maar goed, je zal dan denken, hè, waarschijnlijk zal je sowieso verzekering hebben op je motor. Maar helaas is deze domme jongen ook niet verzekerd tegen diefstal. Weet je, mijn overweging was, ik heb goede sloten. Die heb ik. Ik kan hem altijd binnen zetten waar ik woon. Nou, dat is zo. Ik heb een GPS systeem. Mocht die toch verdwijnen, kan ik hem snel terugvinden. En ik was dus nog van plan om een alarm erop te installeren, wat ik dus achteraf niet gedaan heb.
En zodoende dat ik dus niet verzekerd was en ook geen cent terug zal zien voor de motor die nu verdwenen is. Ik was verzekerd bij de HEMA en die bieden gewoon geen diefstalverzekering aan. En toen dacht ik, ja weet je, na al die maatregelen, dan moet het wel goed komen. Maar ja, dom geweest. En de reden dat ik het niet meteen gedeeld heb op social media en er ook een tijdje over getwijfeld heb of ik deze video wel of niet ging maken, is omdat ik geen zin heb om te horen hoe dom ik ben geweest. Kijk, ik zeg je eerlijk, dat heb ik mezelf al 1000 keer verteld. Dat hoef je me niet opnieuw te vertellen. Ik heb ook geen zin in medelijden. Want het is niet, ja, weet je, er zijn ergere dingen in het leven. Ik leef nog, ik loop nog, ik dans nog, ik eet nog, ik leuk nog, ik kan nog motorrijden. Wat heb ik te klagen? Weet je, hoe gehecht, persoonlijk gehecht ik ook was aan die motor. Het is en blijft materialisme, zo, biker chickie. En zoals ik eerder zei, ik weiger om wat dan ook mij te laten demotiveren in wat ik leuk en belangrijk vind in het leven. En ik heb de laatste tijd wat tegenslagen gehad. Mijn Gixxer 1000 die is lang weg geweest voor reparatie. Ik ben kort mijn rijbewijs kwijt geweest. En nu dus die motor die gestolen is. Maar wat er ook gebeurt, mij krijg je niet van die wielen af zolang ik adem. Mijn kanaal ging best wel lekker. Ik heb dus kort geleden de grens gepasseerd van 1000 abonnees. En dat was voor mij een belangrijke milestone waar ik een tijdje naar uitgekeken heb. Ik ben nu wat langer dan een jaar bezig met vloggen. In mei 2018 heb ik mijn eerste motorvlog geüpload. En toen heeft het nog een tijdje geduurd voordat ik consistent ging uploaden. Dus wekelijks filmpjes. Ik denk dat ik dat nu ongeveer een half jaar tot drie kwart jaar doe. En we hebben het gehaald met z'n allen, de 1000 abonnees. Dus ik wil jullie daarvoor super erg bedanken. En het geeft mij ook gewoon power om met allerlei tegenslagen om te gaan in het leven. Maar ik zeg je eerlijk, dit is zo lekker, het rijden en alles. Maar hier ben ik volgens mij eerder geweest met de eerste rijles van Ramiro. En er zijn nu ook rijlessen gaande. Zullen we even gaan kijken? Ik ga er heel even naartoe rijden en dan rijden we weer weg, want ik ga niet iemand zijn les zomaar lopen verstoren. Even kijken wie de les geeft, misschien ken ik hem. Nee, ik ken hem niet. Succes! Ja, nog meer biker chickies de weg op. Lekker hoor. Ik heb gewoon alle kleine beetjes geld die ik ergens vandaan kon troppen, bij elkaar getrokken. Ik heb gewoon veel uren gestoken in Marktplaats. Veel praten met mensen. En onderhandeld dat ik een mooie prijs kan krijgen op deze geweldige, goudkleurige Suzuki GSX-R S-Rad 750. En ik zeg je eerlijk. Oh ja, yeah, like it. Jullie kennen de uitdrukking, als je van je paard valt, als je uit je zadel valt, moet je er meteen weer opklimmen. Nou, dat is wat ik elke keer blijf doen. Bij elke tegenslag kom ik gewoon nog harder terug. Ik heb dus uiteindelijk ook wel besloten dit met jullie te delen. Omdat ik het gewoon hypocriet vond om het niet te doen. Ondanks dat ik geen zin heb in alle vragen en media aandacht en ongevraagde adviezen die je altijd krijgt als je motor gestolen is en van alles en nog wat. Vind ik gewoon dat jullie, dat ik het jullie een beetje verschuldigd ben. Ik deel alle leuke momenten met jullie. En ik heb beloofd om gewoon al mijn avonturen met en op mijn motor met jullie te delen. Dus ja, dit hoort er ook bij. Ik zal binnenkort een video maken waarin ik tips geef over het beveiligen van je motor. Het beter beveiligen van je motor. Dus heb je daar tips over? Drop dat ook in de comment section. Abonneer als je dat nog niet gedaan hebt. En dan zie ik je graag in de volgende video.